Ja, de bron in huis. Voor mij is dat toch teruggaan naar het dorp waar ik geboren ben, hoe ik gevormd ben. En ja, de gemeenschap ook toch een aantal jaren van deel uit heb gemaakt. Het is een dorp met veel tradities. De bron heeft natuurlijk ook zijn tradities. De kerkelijke tradities, de gemeenschap heeft zijn tradities. Maar zeker ook de tradities van het jonkheid. Ik heb daar zelf een aantal keren van mogen deel uitmaken. En ja, dat schept toch een band met de jeugd, hoe ze hiermee is opgegroeid. Dan krijg je natuurlijk allerlei verhalen als je die jongens wel ziet, van over nu, maar zeker ook over vroeger. Er wordt een laag gemaakt, er wordt ook een truintje gelaten. En het schone is altijd, er worden mupjes verteld wat ze al 25 jaar gehuurd hebben. En iedereen ligt gewoon slap van het laken van dezelfde moppen. De bron in huis. Ook wel dikwijls de bronk der bronken genoemd. Ja, dat speelt een belangrijke rol in mijn leven. Al van kleins af aan ben ik daar geweest, heb ik daar metgedaan en ben ik metgenomen als klein manneke. En tot op heden ben ik daar nog altijd. Eén keer jaar met de bronk, oude bekenden, die is zo nog wel een suus, maar hoe ze dan normaal een tijd niet voor hebben ze met pruitje met te maken, dat deed ze dan wel. Lui die hier niet meer wonen, die komen in die periode af. Ja, en de jongens van het Jonkheid, Jonk en Aad, ik heb daar zelf een jaar of 15 geleden bij gezeten. Maar nog altijd voel ik die verbondenheid met die jongens, met die tradities. Maar wel wat, vertel eens. Wat zijn herinneringen aan de bron in huis? Ja, dat zien er natuurlijk vele. Hè. Ik heb toch al ben ik ouder, ik heb er langer meer lopen gehad met. Maar het schoonste moment, een van de schoonere momenten is toch ja, dat 's morgens, als de log nog vier is, dat ochtendgloren nog in de doorg hangt. En ja, na de processie toch het tand om eigen zingen, dat vind ik ja, toch wel een van de ja, dingen wat indruk op me maken ieder jaar. Ja. Ja, voor mijn schoonste moment ga ik toch terug naar 2006. Dat is het jaar dat ik zelf als kapitein was van het Jonkheid van Oes. Ik ging toen uiteraard voorop in de processie. Het was een jubileumjaar. We hadden 50 jaar het Vendel in ons bezit. Wat zijn uw dingbeste herinneringen daaraan? Ja, ik ben natuurlijk 3 keer opgetrokken. Al 3 keer moet ik zeggen, was dat heel leuk. De eerste keer, ja, dat bleef je toch meestal het beste bij. Ik was natuurlijk een jong manneke toen nog. En dan rolt ze daar eigenlijk gewoon in. En dan gaan ze denken van ja, dat is gewoon 2 weken. Vol continu bezig met de langmaar. Ja, voor die bron te zorgen. Ja, bugelen, et cetera, et cetera. En gaat hij bijgebleven als ja, de bron wat begint indruk op me heeft gemaakt. Ja, de zie dat is dan toch een leeftijdsverschil tussen ons. Die hebben ze waarschijnlijk ja, ook wel andere herinneringen aan als ze lang maar jong is. Ja, zeker. Ik moet zeggen, de maandag is dan een mooie dag. Dan, als het eenmaal de mis is geweest en het vendersweien is geweest, ja, dan drinkt ze die gaan gooien. Dan gaan we inderdaad terug naar Turwien, terug naar de café. Dan worden daar met de harmonie chique nummertjes gespeeld. Dan worden er jubilarissen gehuldigd. Nou, die flessen jongen klaar, die hoelen niet altijd het einde van de middag. We roepen de listje ook altijd dat de schutterij op die aankomt. Want als die er zien, dan mogen we daar nog gezellig met een stukje paal houden. En dan is de schutterij en zo met een man of 50. Ja, dat zien prachtige momenten en dat is voor mij, dat is voor mij de bron in huis.
bloemen maken natuurlijk een heel groot onderdeel uit van de bronk in huis. En er zijn natuurlijk bloemen wat meer indruk op te maken en minder. Dus één bloem wat altijd voor mij huurt bij de bronk in huis. En eigenlijk denk ik dat ik de vraag ook een die kan stellen met antwoord vrij kort kan zien. Denk ik ook, inderdaad. Lopen we naar het rijboeket, daar zit altijd een zo'n roei gladioli. Ja, inderdaad. Dat is toch voor ons in ieder geval denk ik de bloem van de bronk.